ik je gauw naar dit verhaal. Het standbeeld. Cornelia is met Romke, Tomke en Jannejoe in de stad. Want daar is het feest op Stritten. En op een heel groot plein... Cornelia! Cornelia Shaw! Een vrouw met hele lange voeten. Dat is gek. Maar ze ken ik nog herinneren. Pas op, anders valt ze om. Die vrouw rent op hege stelten. Knap, ja. Oh, wat ziet ze er mooi uit met die lange jurk en die hege hoed. Tja, ze zwaait nu eens. Zwaai maar weer om. De vrouw stapt stadig tussen de meisken terug. Cornelia, Tomke... Oh, daar, mooi. En Romke en Jannejoe rennen verder. Hé? Ineen bloedt Romke steen. Ik heb muziek. Daar, bij de bergen. Hij wrot tussen de meisken terug. De oren komen achter hem aan. Op een bregen stiet een man met een grauwe buik. Voor de buik hing het een grote tromme. Naast hem stiet een lietsmansje met een trompet. Maar stik op het trommel slaan. Doe dan. De man neemt zijn stok en... Au, Hij slaat net op het trommen, maar op een holle van de lietse man. Wat een meis net slaan. De meisken leidje. De lietse man wordt leuk. Hij blaast loert op zijn trompet in het eer van de dikke man. En dan draaft de kou voort. Ze slaan het echt, ja. Het is maar toneel. Nou, kom. We zijn verder. Er is nog safvolle te zien. Na een skofke komen ze bij een grote kleinwinkel. Voor die winkel stiet wat. Cornelia, wat is dat? Dat is een beeld, Tomke. Het is een beeld van een piraat. Zie maar. Hij had een lapje voor het eer en een doekje opgehollen. Ja, ik vind het een heel mooi beeld. Waar zou dat beeld maken, hè? Dat weet ik net. Die piraat liep het correct echt, vind ik net. Hij is net echt, want hij beweegt net. Oh, mooi. Ze rennen voor het beeld van de piraat Del. Au! Ineen springt Romke omheen. Wat wie dat? Waar lutst er om je stutje? Ik net. Nee, ik net. Nee, echt net. Ik weet het al. Dat beeld had het in. Nee, dat kan net. Een beeld kan hondjes net onder een stutloeken, Romke. Ze zullen wel verder rennen. Maar dan Auw! kriep Tomke naar zijn hier. Waar luts hem daar ons in hier? Dolongst om in hier. Ik, hè? Dat is net aardig van die Jannejoe. Ik toch niet, hè? Nou, wat doet het dan? Die piraat zeker? Nee. Het beeld van de piraat stiet nog deer stil op hetzelfde plak. Ze rennen verder. Romke blijft een beetje achter. Hij mat zo nodig pisje. Ik zie je stukjes of een beam. Waar moet ik nou pisje? Hij shot om hem heen. En dan Ja, kraait er een idee. ja. Ik pisje achter in het beeld aan. Je niet het shirt. Hij sloept naar het beeld, loert in het roen en doet dan achter het beeld. Het beeld stiet deer stil op zijn plak. Romke tilt de poort omheen en pist het in de kuiten van het beeld. De squam van de piraat wordt wierd. En dan Hey! springt het beeld op en del. Jakkes ba! Hey, op haar ondoe zo hoen. Pissers behield alweer. Wat? Doe kist praten en bewegen. Doe pisje echt beeld. Nee, ik speel je dat ik een beeld ben. Cornelia, Tomke, Jannejoe, kom gauw. Het beeld is net echt. Het beweegt en het kan praten. Een stoel om in hier lutsen. En waarom is die stut?
Ja, dat wie een grapke. Maar die hoen had Jimmy oppissen. En dat is geen grapke. En nou moet ik weer een hoes op skiën klein. Het beeld fietste streten uit. En Romke, Tomke en Janajoe hadden stiekem een beetje lightje. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze daar nog gauw een tuut.